Alléluia. Alléluia. Nalombango tozobenga visionnaire ya kirta lelo. Tango azoleka tozobeta maboko, azopesa biso eloko moko. Oyo toyeli na wesika. Visionnaire alisanga oyo. Tozobenga ye bien aimé, beta maboko funa lokumu na Nzambe.
En zodat de prediker die de visionaar is, dan gaan jullie wat uitspreken. Dat de knecht van God. Halleluja. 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 Alléluia. Jésus. Jésus. Alléluia. Jésus-Christ. Alléluia. Il est sorti du tombeau. Il est l'adoration à Yembi, nous accueillir la servante de Dieu.
Heer, u bent goed. U bent zo hoog. Uw liefde heeft geen eind. Voor uw namen zijn wij bij elkaar gekomen, Heer. Voor uw namen zijn wij bij elkaar gekomen. We komen uw naam opheffen. Op deze moment in uw hand. Ja, leid ons. Ja, Heer, kom. Heer, kom. En mag je heersen. Ja, wij brengen en wij Amen. Amen. Ik loop en ik ga je voorbij. Halleluja. Voordat ik begin wil ik iets zeggen. Ik prijs God Allemachtige. Amen. Ik prijs God voor deze dag. Ik prijs God voor deze dag. God is goed. Als deze God niet er was, jij en ik zouden niet aanwezig zijn. Want hij is goed. Ik kan er niet zomaar voorbij. Voordat ik geef wat hij binnen mij heeft. Ik ben zwanger. Halleluja. Ik ben zwanger. Amen. Toch wil ik eerst de eer geven aan alle vaderen die hier aanwezig zijn. We hadden een afspraak met God om 4 uur. Omdat wij zijn gewend om te laten komen. Terwijl het afspraak is afspraak. We zijn hier in Europa. Jij weet het zelf. Als je een afspraak heeft, om 8 uur precies, hoe laat word je wakker? Maar wij hebben het gewond gehad. In de plaats om de wond te verwachten. En de wond is het mens die moet wachten op ons. Maar dat gebeurt, waarom is het zo? Die is knecht van God die aanwezig zijn. Pastor Piroger. Laat God, mijn God, jou geven. Pastor Papi. God zegent je. Mijn vader Blaise. Laat dat de Heer jou. En daar ook mijn oom. God prees jou. Halleluja. God zegent jou. Alle knechten van God hier aanwezig. Alle dienares van God hier aanwezig. Dat je van links of van rechts komt, die hier aanwezig is voor deze Heer. God zegent jou. Ik zie mijn pastoor Samindora. Ja, hier, dat de Heer mag je betalen. Alle mannen die hier Hij is God. Amen. Ordinateur, Diacre Jésus. Jij die hier aanwezig bent, waar je zit, je hebt je vervoer gekocht. Je bent ook al ben je in de auto gekomen om hier aanwezig te zijn. God mag je ook belonen. De ticket die je betaald hebt en ik geloof met God, hij heeft het opgeschreven. Amen. Amen. Misschien heb je flyers gezien. Ja, flyers waren er al uit. Zag je ook al flyers? Ja, ik ben de moeder Gina die je kent. Alsjeblieft, stop de muziek. Ik wil iets geven die ik binnen heeft. Geef mij alsjeblieft een groot. Om te luisteren wat ik wil zeggen. Geliefde in de Heer. Ik, mama Gina. God heeft mij laten zien. God heeft mij laten zien. Ik heb met mijn ogen gezien. Ik kijk naar alle kerken. Ik kijk naar het lichaam van de Christus. Ik kijk naar de liefde van de kerken. In de kerken waren geen liefde. Ik kijk naar de kerken. Geen eenheid. Ik keek zo overdag. En ik keek. Ik zag.
Ik was echt aan het trillen, aan het beven. In alle kerken. Er was geen eenheid. Geen liefde. En ik was heel bang. Ik zei van, wat zie ik nou? Halleluja. Halleluja. Amen. Ik zei nee. Ik ga niet heel snel gaan. Dat is het systeem van Samuel. Samuel ging niet gelijk. Hij zei nee, ik ga niet tegelijk. Ik moet eerst de goed horen. Misschien waren mijn gedachten. Geliefde in de Heer. En ik ging zitten. En ik was echt aan het bidden alleen. En ik liep altijd. Maar met iets in mijn hoofd. Ik ging op een dag zitten. Ik wou beginnen met bidden. Ik wou voor liefde bidden. Maar ik zag in alle kerken dat iemand zat en die niet blij was. Hij zat in de kerk, maar met zo'n zielig hoofd. En ik keek. Ik zei van nee, wat moet ik doen? Wat moet ik doen? En ik hoorde in mijn hoofd. Wat moet ik doen? Ik hoorde de stem. Ga met de krachten die je hebt. Ga met de krachten die je hebt. Ik kijk naar mezelf en Gina. Ik ben een vrouw. Hoe kan ik het doen? Met al die kerken hier in Rotterdam. Hier in Nederland. Wat kan ik doen? Hoe kan ik het doen? Geliefde in de Heer. God, Hij spreekt altijd. Hoe kan ik het doen? Hoe ga ik beginnen? Ik kijk naar de eenheid van Christus. Onze geestelijke vader. Ik zeg van hoe ga ik nou? En ik kon echt niet. En het was al elke keer wanneer ik aan het bidden was, ik begon te huilen. Als ik in een kerk binnen ging, ik keek, ik zat en ik kreeg zo'n pijn in mijn hart. En met mijn man, ik zei ook al, ik kan het niet. Wat moet ik doen? En ik kwam tegen de knechten van God van mijn kerk. Ik liet hun zien. Ik zei, pastor, ik preek hier in de kerk. Ik ben toch niet rustig. Ik voel een last in mij die mij niet... Wat God heeft mij laten zien. Al die kerken hier. Er is geen liefde. Wat moet ik doen? Geliefde in de Heer. Ik had tijd genomen. Zoals je me nu ziet lopen, ik had al. Halleluja! Halleluja! Geef mij alsjeblieft je geloof. Ik wil je echt iets informeren. Ik heb het zo lang gedaan. Ongeveer 2 jaar. En dat was, ik had zoveel pijn. Maar wanneer de tijd al gekomen was en ik was helemaal niet meer rustig. Ik was echt onrustig geworden. Wat moet ik nu doen? Oh, ik kom alleen maar vrouw. Wie kan me geloven? Ik zei nee. Ik had een reisje in Afrika gedaan. Ik zei, geliefde God is een levende God. Ik had geen rust in mijn hart. En ik ben naar Afrika gegaan. Maar eigenlijk voor mijn reis moest ik eerst de woord van God. Maar omdat ik ongehoorzaam was, ik ging naar Afrika met de koppige hoofd. En ik wil tegen je zeggen, alles die ik daar deed, ging verkeerd. Halleluja! Halleluja! Natalia! En ik keek naar mijn spullen en ik zei van nou, dat is een boodschap van God. En ik ging terug in Europa. Toen ik kwam in Brussel en ik werd gelijk onrustig. En ik was niet rustig. Ik zei van wat moet ik doen? Ik kijk naar kerken. Wij bidden allemaal. Maar geen liefde. Waar is de liefde? Wat moet ik doen? En ik had geen auto. En hier sta ik voor de altaar van Christus. Van Jezus Christus. Ik zei, Heer, hoe moet ik doen? En ik ging slapen. En Gries en ik ga morgen staan. En ik ga echt gelijk beginnen. Christus hadden mijn hele programma gegeven.
Ik kan niks doen zoals je gekomen bent. Ik vertel je, je bent niet zomaar gekomen. Halleluja. Amen. Je bent niet zomaar gekomen. Je hebt iets. Amen. Amen. Hoe kan ik doen hier? Ik heb geen auto. Want ik heb alles uitgegeven in Angola. Hoe kan ik het doen? Ik ging slapen. Ik heb alle programma's genomen. Ik ga niet zomaar gaan wandelen. Ik ga gewoon wandelen. Terwijl dat de mensen van vandaag, wij allemaal van vandaag, we willen alleen maar preken. En ik zou echt problemen hebben. Ik zei van nee. Voordat ik begin. Ik ga eerst beginnen met de kop. Met de hoofden. Ik ging in alle kerken. Ik werd vaker zo. Ik zei van ik heb geen auto. Ik heb mijn spijkerbroek aangetrokken. Ik zei hier, voor jou nou. Ik ga echt met mijn voeten gaan. Ik ging mijn spijkerbroek aantrekken. Hoe ga ik beginnen? Ik ging naar de eerste knecht van God. Ja, jullie allemaal. Jullie hebben jullie visie niet. En ik ging gelijk naar de knechten. Ik kwam met alle knechten van God. En ik heb ze allemaal programma gegeven. Zoals je hier ziet. Hier in Rotterdam. Er zijn 18 kerken, Congolese kerken. Alléluia. En die komen al die knechten tegen. Omdat God zo soeverein is. De eerste kerk. Ik zei vader, ik gekomen. Kijk wat ik heb in mijn hand. Kijk wat ik heb. Ik wil dat wij echt de waarheid gaan bidden, zodat wij eenheid mogen. Ik wil 1 dag houden. Dat gaan we houden. En luister wat die vader zei. Mama Gina, la porte est ouverte. De deur is open. Alléluia. Avec tous les hommes de Dieu. Ik ging naar alle mannen waar je bent. Pasteur Nayo. Jouw pastor. Hij kent die dag. Alléluia. Papa. Ik zei vader. Ik heb iets in mijn hand. Ik weet al. Jullie zijn mijn vaders. Maar geef mij van alle kerken. Diegene die zo de leider van alle moeders. Mama pasteur. Of de vrouwen van de pastor. Alléluia. En God is geliefd in de Heer. Dat is waar. Alle kerken. Diegene die een visie had. Ze hebben mij die vrouwen gegeven. Daarom heb je ons op YouTube gezien. Dat we er tot buiten gingen bidden. En iedereen was het ermee eens. De flyers. De flyers kwamen uit. Toen de flyers uitkwamen, ik zei tegen hem, als je ziet dat waar je bent, als je ziet dat er geen leden van jou in de flyers zit, maak je geen druk, want het was de tijd van de vakantie en de anderen waren er niet. En daarom zie je niet andere gezichten, maar we waren met z'n allen. En wanneer die flyers uit waren gekomen, en Tobias gingen staan, de Sambalas gingen allemaal staan. De Tobias en Sambalas gingen staan. En ze zei van, oh, alleen die vrouw, wat gaat zij preken? Zelf die vrouw, wat gaat ze zeggen? Ik weet wat. Ik weet dat er is een vrouw. En zijn naam was verloren. De naam die zij had van haar geboorte was verloren. Waar ga je? Ja, ik ga naar Samaria. Oh, ken je niet zo'n vrouw en die hoerenvrouw? Er is zo'n hoerenvrouw. En zo'n hoerenvrouw. Halleluja. En zo'n hoerenvrouw. In haar hoererij. Alleen in zijn hoererij. Voor jouw hoer. Jezus zegt. Alleen jij en hoer. Je gaat het gewoon niet gaan naar haar toe. Ben je hier aanwezig? Even zwaaien. Als je er bent, even zwaaien.
Alleen van die hoe. Samarie. En Samaria. Die hebben het leven gekregen. Alleen die Jezus. En die keek. Ben je een hoer? Ze ging 2 dagen lang slapen. In de huizen van de hoer. Hij is een God die geeft gevaar. Waarom vrouwen? Ik heb gekeken in de Bijbel. In Johannes 19, 26. Jezus op de kruis. Jezus op de kruis. Jezus Christus op de kruis. Waar? Waar? Vraag het even waar. Op het kruis. Jezus op het kruis. En als je verder gaat lezen. En die zei. Met de discipelen die jij altijd lief hebt. Die waren er ook. De Bijbel zegt. Jezus op het kruis. Die keek naar de moeder. Hij zei. Moeder, kijk. Kunnen wij in de eenheid breken? Terwijl wij problemen hebben. Hoe kunnen wij liefde blijven? Als jij en ik nooit met elkaar eens zijn. We gaan naar de kerk. We gaan het zomaar naar de kerk. Je ziet mij in de kerk. Maar in mij. Ik ben nooit niet bekeerd. Jezus. Geliefde, ik prijs God dat Pastor Serafine God mag zegenen voor deze boodschap. We hebben naar onze programma gekeken. Zijn mama Serafine. Ja, begin met ik kan nooit gaan preken zonder vergeving. Ja, ga maar over vergeving. Want wanneer onze hart openen, zoals wat is het probleem dat nooit aan de einde is? Wij hebben één God. Wat is het probleem dat nooit aan de einde is? Ze zei, geliefde in ze hebben een wakker dat is niet gewond. Wie weet wat allemaal gaat morgen gebeuren? Hoe kan je een boosheid houden? En morgen ga je dingen naar de en dan ga je toch spreken. Dat moet je stoppen. Halleluja! We moeten stoppen met liefde. Jezus Christus is goed geloof. Hoe ga je ons vinden? Wij zijn allemaal wij komen allemaal in de kerk. Heel veel tijd om te spreken. Heel veel tijd om te zingen terwijl dat je buiten bent. En dan zou je echt teleurgesteld worden. En als je niet teleurgesteld bent, je bent nog niet teleurgesteld. Dan moet je bekeren. Halleluja. Jezus. Neem je Bijbel. Ik ga heel rustig. Ik ga heel rustig. Ik ga hou je Bijbel. Dat je wil Simba bibe pa osali aya. Neem de Bijbel. Tobombi mingi, halleluja. Ik ben gevoelig met smetrecht op mijn hoofd. Mijn vader was, als ik altijd haar ging krijgen, hij ging altijd mijn haren scheren, omdat het kwam zoveel bloed uit, zoveel pijn. Mijn moeder, wanneer je de medicijn erop zou en die noemen Papa Moutoue. Hij zou pijn krijgen
van die medicijnen. Après ça, en daarna, de smetplek. Alléluia. Ik wil tegen een vrouw zeggen, of een man, ik ben een kerk gegaan. En ze hebben mij. Alléluia. God zegent jou, geliefde. Zeg tegen je naaste, laat mij. Laat mij even. Zeg, laat mij met rust. En wil je ogen sluiten waar je bent. Je ogen sluiten waar je bent. En wil je ogen sluiten. Je ogen sluiten. Heer, ik dank u nogmaals. Wie ben ik om hier voor u te staan? Wie ben ik? Laat mij ledigen. Laat mij verdwijnen. Dat jij God. We zijn voor u gekomen. We zijn voor uw liefde. We zijn hier voor de eenheid. Dat al die harten wees met ons als God. En hier. Amen. Efeze 4, 1 tot met 6. Als iemand gevonden heeft, lezen. Sta op en lees. Je vous exhorte donc, moi les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière... Je vous exhorte donc, moi les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité et avec amour, vous forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Il y a un seul corps et un seul esprit. Comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance, espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême, un seul Dieu et Père de tous, qui est au-dessus de tout, qui est au-dessus de tous et parmi tous et en tous. Wie heeft een Gala-bijbel? Luister eens even in Lingala. Ephésiens 4, verset 11. Bongo, lokola, nakumi moto ya boloko, pona nkolo, na bondeli bino, ozala. Na bondeli bino. Ik smek jullie. Ozala na bisaleli ya malamu. Oyo ebongi na bato nzambe abengi. Otikaka lofundu pe bozalaka na boboto, bokanganaka mitema, bokangaka mitema pe bolimbisanaka na bolingo nyonso, bosanganaka na boboto. Molimo ya Nzambe akokomisa bino lisanga moko. Boye botiaka bolende pona kobatela yango. Bino nyonso bozali moto se moko. Molimo ya Nzambe azali se moko. Pamba te Nzambe abengaki bino nyonso po botia mitema na bomengo se moko oyo ye abombela bino. Nkolo azali se moko, bondimi moko, baptisme pe moko. Nzambe
azali bobele moko yende tata na biso nyonso atambwisaka biso nyonso afandaka mpe asalaka na kati ya mitema na biso nyonso. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Geliefde, geef mij je gehoor. Amen. Amen. Bienvenue dans le Seigneur. Geliefde in de Heer. Zoals we eerst zijn. Ik ga spreken zoals de Bijbel. Want mijn Bijbel en jouw Bijbel zijn hetzelfde, maar alleen een andere vertaling. De Bijbel zegt... Ik ga echt mijn bril dragen. Onze thema is eenheid in Jezus Christus. Eenheid in Jezus Christus. Het lichaam van Jezus is maar één. Wie heeft deze boek geschreven? Apostel Paul. Die schrijft deze in het kerk van Efeze. Maar hier... En Apostel Paul heeft deze boek geschreven. Halleluja! Halleluja! Apostel Paul was in de gevangenis. Hij was niet thuis in het eten. Hij was in een gevangenis. Een gevangenis, een lijden. Maar toch ging hij schrijven. Hij was voor de kerk van Nederland. Van alle kerken van Nederland. Ik ga deze brief schrijven. Zoals je daar zei. Ze moet goed wandelen. In de roeping die ze... Alléluia. Geliefde in de Heer. De lichaam van Jezus die jij en ik hebben accepteerd. Die jij en ik zijn bekeerd. Er is maar één. Maar in die lichaam er zijn verschillende stapels. In die lichaam er is zoals ik heb een lichaam. Hier is mijn handen of mijn voeten of mijn hoofd. Maar de lichaam is maar één. Dus zeg maar nu. Ik ben nog niet verenigd gegaan. Maar nu mijn lichaam is maar één. Hoe kunnen wij altijd ruzie hebben? Ik ga soms. Hij zegt nog. Hij heeft onze bevel gegeven. Hij zegt om goed te kunnen wandelen. Zo moet je wandelen. Hij begint met nederigheid. Hij zegt, waarom is hij begonnen met nederigheid? Omdat dat nederigheid of zachtmoedigheid is, die geeft een glorie. Dus laat mij nederig, zodat de Heer mag me opheffen. Ik wil altijd nederig zijn. Ik wil me laten nederigen. Zoals we nu zijn. We hebben allemaal hetzelfde gezicht. Maar niet hetzelfde hart. Zoals we nu zijn. Ja, we zijn hetzelfde. Maar onze hart, het is niet hetzelfde. Maar God kent ons. Halleluja. Begin met nederigheid. Begin je nederigheid. Daarom. Als iemand kan alleen maar 43 wijzen, hij komt voor de kerk staan. Ja, ik ga opbreken, omdat... Ja, mijn tijd is Halleluja. Ja. Maar ze zei dat nederigheid komt voor de glorie. Het is niet zo. Hij ging nog verder. En hij zegt zachtmoedigheid. Geliefde zachtmoedigheid. Het is niet makkelijk. En geduld is niet makkelijk. Hier in Nederland, wanneer Nederland, zoals we zijn, we hebben sommige mensen, die waren al in 1980 gekomen. Hier zijn er nog mensen. En nog, er waren geen kerken. Ik zei nog, wij waren heel goed. Halleluja! Er ging heel goed.
God. Ik prijs God. God is goed. Om te zien dat de knecht van God, die apostel is, die komt uit Frankrijk. De begin van de kerk en die waar hij was. Apostel God zegt jou. Alléluia. God is goed. Avec douceur. Zachtmoedigheid. Waarom zachtmoedigheid? Hij wist al, het zou erg worden. Wanneer het erg zou worden, zou je het kunnen. Daarom zie je dat heel veel mensen. Mama Sylvie, God zegent jou, want ik om vergeven, iemand te vergeven, door wat? Ja, oké. Ik vergeef jou, maar als je ziet mijn voeten bij jou, komen bij jou thuis, ik zal nooit doen. Ja, ik weet het. Als er vergevenis gesproken is, en waarom? Om schoon te kunnen maken. Op de woord pardon staat de N, zodat je alles moet schoonmaken. Aan het einde van pardon staat de N, zodat met die N van schoonmaken voor jou en ik moet veranderen. Zachtmoedigheid. Niemand houdt van zachtmoedigheid. Niet iedereen houdt van zachtmoedigheid. Maar morgen zal we naar de kerk gaan. Laten we even rustiger gaan. Wat me nog een keer verbaast. Hij zei dat jullie moeten elkaar liefde of dragen. Zelfs pastoren en wij, we zijn allemaal zaken. Want aan de einde van de dag, hij wilde met ons al de deur van de hemel staan. Want die mensen hebben zoveel schulden gekregen. Oh, ik wil mijn pastoor niet meer. Ik wil mijn pastoor niet meer. Ik kom niet meer naar de kerk. Dat de pastoor, die moeten wel respect tonen. Waarom? God ziet jou na. Er is maar één waarheid. Wat slecht is. Ja, mensen zeggen dat vrouwen zijn slecht, maar mannen zijn ook slecht. Heel veel vrouwen hebben pijn. Maar mannen hebben ook slecht. Maar wij vrouwen zijn erg. Alléluia. Hij zei dat jullie met elkaar dragen. Want je kan niet zomaar iemand accepteren. Het is zo moeilijk om iemand te accepteren. Als je dat kijkt, en dan kijk je van, oh ja, het is alleen maar dat ik aan het bidden ben. Oh, door je naam? Oké, ik ga me nederen. Deze mond kan niks betalen. Door deze mond. Door hoogmoedigheid kan je niks betalen. Heel veel mensen die je kent, al die mensen toen vroeger kent, ze hebben nu helemaal niks meer. Waarom? Door hoogmoedigheid. De Bijbel zegt, wat kan mij scheiden met de liefde van God? Wat kan mij scheiden met de liefde van God? En ik ben in de diepte gegaan en heb ik gelezen. Nee, ik zag niks. En ik ging uit de kerk. Waarom? Oh, omdat ik ziek was en dan komen jullie niet bij mij. Oh, jullie hebben geen liefde. En ja, hoeveel mensen ging jij hebben op bezoek? Alléluia. Of hoeveel mensen ging jij op bezoek? Daarom is het probleem in de kerk. Oh, in de kerk. Oh, ze hebben geen liefde. En dat is geen probleem. En wanneer ze geen liefde, ja, breng de liefde dan. Hoeveel kerken heb je al veranderd? Oh, kijk, vraag even aan je naaste. Vraag even aan je naaste.
hem. En wat zoek jij in al die kerken? Wat zoek jij in al die kerken? Geliefde, geef mij jou. Ik wil je wat vertellen. De tijd is slecht geworden. En de tijd die wij nu bevindt is heel slecht geworden. Als je pastors in je kerk en je ziet dat hij iets is, jij bent een kind van God. Ga naar je pastor. Oh pastor, al die dingen die je gedaan hebt, doet me pijn. Oh, die pastor gaat zeggen van nee, rust, het was gewoon zo en vergeven. Maar je hoeft niet van de kerk naar een andere kerk te gaan. Omdat je mag niet zomaar naar de kerk. Acclamez le Seigneur. En applaudisseren voor de Heer. Saint-Esprit. Heilige Geest. Église Waar je naar de kerk gaat. En waar ik ook heen ga. Die God. Hij is hetzelfde. Je gaat zomaar geld uitgeven. En als die profeet zegt. Oh mevrouw komt hier. Zoals jij bent. Over 3 dagen ga je dood. Wat ga je dan doen? Halleluja. De Bijbel zegt, David zei, je suis dans la joie. Ik ben heel on me dit, als een zegt, ga je in het huis van God. Maar vandaag, deze Bijbel is veranderd. De kerk is zo bitter geworden. Je gaat aan de kerk en dan kom je KO. Waarom? Omdat jij en ik als christen toetsen haken en we zijn nog niet goed bekeerd. We zijn daar in de kerk. Heel veel mensen gaan naar de kerk om geld te vragen. Ze gaan naar de kerk voor hun zaken. Ze gaan naar de kerk om kijken hoe het gaat met drinken. Terwijl een goede kind van God, je zegt maar kleine dingen te brengen. Dan moet je ook doorzetten. Ik wil het zeggen, hier in Europa, iedereen heeft zijn eigen leven. Iedereen heeft zijn salaris, iedereen heeft zijn leven. Maar, omdat wij van Jezus houden, als ze hier scheppen, je moet er echt doorzetten. Ook als iemand niet van je houdt, maar door de liefde van God, oh hier, goed, ik hou van jou. Ik spreek jou door de liefde van God. Hey! Alléluia! Nani mokonzi? Nani wabikisi? Tala. Ombie. Weet jij nog? Ik spreek heel veel mensen van de kerk of af. Ze denken van ze wordt gedrukt hoor. Ik word in die kerk gedrukt, daarom ga ik weg. Oh, die kleren. Die kleren. Zijn er mensen die stop Hij staat hier geschreven dat de christen is de licht. Ze zeggen wij zijn de lichten. Als we nu allemaal alle licht uitzetten, we gaan allemaal vluchten. En Angola ging breken. Ergens daar die niet goed was. Maar toch moest ik breken. Ze hadden zo'n kunstmatige elektriciteit en ik ging breken. En toen ging het uit. En ik wou vluchten. En zij van nee, niet vluchten. Nee, wat gebeurde nou? De spreker. Ik wou vluchten, omdat het donker werd. Ik zei nee. Nee, dat kan er nooit zo zijn. Gelijk liep een lichte geur. Ik dacht van oh, ik wil vluchten. Omdat het Alléluia. C'est ça l'église. C'est comme c'est ça. Alléluia. Oh oui, Jésus dans la joie. Ja. C'est une église. Je moet er met de blijdschap
Hoe kan jij een kind van God en dan wil altijd slechter doen dan de ander en je geliefd heeft en de plaats van lijden en hij zei dan wordt ze nu jaloers op me. Dan ben je niet goed. Hij wil je hart laten bekeren. En daarom vandaag in onze kerk en zijn er geen gekke dingen, maar jij en ik, wij houden niet van elkaar. Daarom in een winkel hier in Rotterdam we houden niet van elkaar, we bieden niet in de waarheid. We moeten echt bekeren om de glorie van God te zien. En het probleem gaat steeds door en door, terwijl wij aan het bidden zijn. Er is een winkel hier. Er zijn er allemaal... Er zijn er heel veel allerlei zaken. Maar mensen willen niet naar de Congolezen zaken gaan. Of dan ga je gewoon naar de Chinezen. Hoe vaak ga je Chinezen kopen bij Congolezen? Waarom? Chinezen kopen nooit bij Congolezen. En als je iets in de winkel, dan je broeder vraagt van waar heb je dat gekocht? Oh, in Engeland. Oh, die komt van Engeland. Zeg gewoon de waarheid. Ik verkoop dat. En dan kan je gewoon verkopen. En ik heb hier de naam gekocht. Wat is het probleem? Als je wil, je kan het kopen. En als je niet wil, laat het maar. Maar dan ga je iemand zijn geld nemen. En zodat mensen kunnen... Oh, maar kan je me helpen? Ik heb een probleem. Geef mij 100 euro alsjeblieft. Ja, neem maar dan 100 euro. Je hebt geleend. En wanneer ik al vraag, en dan begin je boos te worden. Jij bent slecht. Bekeer je. Anders ga je de hemel niet in. Ook als je elke dag naar de kerk gaat en dat je bidt, als je geen liefde hebt, als je geen liefheid hebt, dat is zomaar een werk. Er zal niks gebeuren. Daarom zie je, de Bijbel zegt, 1 Korinthe 12. En Yesu akaka moko wana. Mais après soit norme ndenge to landela. Po la Bible ngana ko loko teka ndenge ka izali. Ik ga makkelijk. Matthäus moko ya makkelijk. Om te comprendre bien. Ik heb gewoon een makkelijke preken zodat wij kunnen goed begrijpen. 1 Korinthe 12. Mais na ndako tanga ngono so 1 tina vers 7. Maar thuis mag je 1 tot 27 lezen. Maar hier je mag van 1 Korinthe 12. 1 Korinthe 12. Tolinganité? 5. Tolinganité. Waarom houden we niet van elkaar? Mensen hebben altijd een slechte hand. Morgen gaan we naar de kerk en dan gaan we slecht praten over pastoor en dat is niet goed. 1 Korinthe 12. 1 Korinthe 12, 5 tot met 25 à 27. Oh, 1 Korinthe 12, 25 tot 27. Afin qu'il n'y ait pas de division dans le corps, mais que les membres aient également soin les uns des autres. Et si un membre souffre, tous les membres souffrent avec lui. Si un membre est honoré, tous les membres se réjouissent avec lui. Vous êtes le corps du Christ et vous êtes ses membres, chacun pour sa part. Amen. Ik zeg, dat is allemaal helder in de Bijbel. Ik ga het niet weghalen, alles wat in de Bijbel
Ga nog thuis, ga nou 1 Korinther 12. Apostel Paulus zei, wij zijn allemaal één lichaam. We hebben maar één God. Onze lichaamsdelen zijn anders. Hij bij ons of bij Jessica, of naar Colonne, of Dondra. Maar we hebben toch maar één God. Als jij naast de leider hebt, dan moeten wij allemaal meeleiden. Maar wij, als iemand een probleem heeft, en dat wij zitten in dezelfde kerk, ik ga niet komen. En dat is mijn probleem niet. Maar ik vrees God. Ja, echt. Hier in Nederland, als iemand al overleden is, tijdens de begrafenis, ja, we komen daar komen we helemaal. Maar wat is, als iemand ziek is, mensen komen eens niet op bezoek. Weet je, iemand bezoeken is een medicijn. Als iemand ziek is, als je hem belt, ik voel me niet goed. Ik voel me niet goed. Ja, mijn lichaam. Maar als je doorgaat met praten, en dan ga je merken dat het begint ietsje beter te voelen. Maar wij denken altijd slecht. Oh, hij was eens niet ziek. Halleluja! Wij willen altijd slecht denken over de anderen. En als je daar zich bevindt, ik wil je vertellen, en de hemel zou je echt niet ingaan. Maar ik op een dag, ik ga een getuigenis, zelfbeleven getuigenis. Ja, ik spreek over liefde. En ik zeg dat we moeten van elkaar houden. Op een dag in de kerk, mijn pastor zei, we moeten iemand ontvangen uit Angola. En wij werkten samen met de moeder. 11h à 20h. Wij werken van de 11 tot 8 uur s'avonds. Pastor zei van die moesten verblijfsplekken voor diegene vinden. Diegene moest op de hotel verblijven. En we gingen samen na het einde van het werk, rond 8 uur in de winter. Ik zei tegen diegene, ik denk, als we weer terug gaan naar huis, we zouden moe worden. Ik denk, voordat we naar huis gaan, laten we eerst de hotel, wij samen. We gingen naar de hotel. En we kwamen de hotel binnen. We waren allemaal moe. We hadden schoonmaken gedaan, dus we waren heel erg moe. Wanneer iedereen aan het studeren zijn, dat Nederland voor onze ouders was. Dus alles is nu veranderen. Wij gingen naar de hotel. Wij gingen een plek vragen. Oh meneer, hier renkamer. Oh, het is geen kamer. Nee. Wij allemaal. Rond 8 uur. Wij gingen uit die hotel. Waar? En daar stond ook goed geschreven hotel. En wij kwamen uit die hotel. En waar moeten we heen gaan? Nou, gaan we daar weer naar de andere hotel. Geliefde prees. Toen hadden we nog geen foto. Want toen hadden ze een foto van mij. Daar stond hotel. En op Facebook. En diegene is al op Facebook. Ik zou wel geloven. Het is echt een slechte gewoonte. Jij een kind van God. Om een slechte getuigenis te geven op Facebook. Je moet het niet doen. Het is niet goed. Pastor heeft ons en dan wordt ze bereid. En dan ga je ook anderen geven. En vandaag,
Mensen worden zelfs bang. En dan ga je goed preken in de kerk. Evangeline. Laten we samen eten bij KFC. Nee, pastor, nee. Geef mij gewoon die geld. Waarom? Want als je me ziet, dan ga je slechter denken. Terwijl dat het niet goed is. Maar morgen, dan ga je weer naar de kerk. Halleluja. Iemand neem de pijn van niemand kan niemand bevaren is voor de slechte dagen. Wat je hebt, je kan de ander steunen om hem te helpen. Je kan eten maken en omdat je niet met diegene die dezelfde kerk gaat, dan wil je hem niet helpen, dan ga je niet de hemel. De werk van God is zwaar geworden. Door jij en ik. We hebben een slechte naam van Jezus gedragen. Zonder liefde. Ik zeg tegen jullie, we gaan God niet zien. Deze dag, dan laat het op je muur. Ja, ik vertel je, Jezus Christus komt terug. Deze dag, als God je toelaat om te komen, om deze boodschap te horen. Hij heeft over vergevenis en over liefde. En als je dat niet luistert, dan zou je de doden, als ik het maar wist, vertellen. Halleluja! Jezus. Wie beschermt is Jezus. Weet je, in onze kerk, wat ons allemaal als je echt een fan van je pastor dan heb je zelf een probleem. Maar als je in de kerk luister naar de woord. Als je Jezus ziet. Mama Serafine heeft gezegd. Petrus was zo boos. Waarom maakt hij mijn bos? Ik ga je handen niet snijden, maar ik ga je oren snijden. Maar niet de oren. Ook als je die oren snijdt. En dan ga je niet horen. Dan ga je gewoon de hoofd snijden. Want die oren heb je om te luisteren. Wij bidden niet. Jij houdt. Jij kent je hart. Ja? Jullie zien mij zo. Weet je mij? Ja, zie mij. Je kent mij. Ja, in onze familie, we zijn altijd mooi. Ja, wij. Ja, wij hebben altijd de mannen. In mijn familie, ook als je ons uitlacht, wij hebben het altijd. Amen. In mijn familie, ook als je ziet dat het lang duurt, we zullen toch kinderen krijgen. Er zijn allemaal mensen die begrijpen. Daarom. Penina ging Anna uitlachen. Die gingen echt uitlachen. Maar ze wisten dat Anna, die heeft een familie van de eigen familie. En ook als je met vandaag uitlachen, in de familie van Jezus Christus mankeer je niet. De ware familie is met Jezus. Ook als je zo slecht bent. Ook als je 5 of 4 kinderen hebt. Maar je huwelijk zou komen. En dat je dat zo zeggen of niet, dan zou je trouwen. Daarom zie je in het leven van iemand. Er is maar 3 dingen. De verleden, de heden, de tegenwoordige tijd en de toekomst. En jij spreekt altijd over mijn verleden tijd. Je bent mij aan het Afrika, maar nu ben ik al veranderd. Omdat je mij al lang kent, zoals vandaag. En dan kijk je altijd zo op het slechte gezicht, dan ben je niet goed. Want iedereen heeft altijd een slecht
verleden tijd. Iedereen heeft altijd zijn last. Ook als ik dat niet vertel, maar ik weet dat ik ook mijn verleden heb. Maar er zijn ook mensen die kijken mij zo, maar morgen dan zal je echt verbaasd worden. En dat zien we nu, maar morgen. Oh, welke mama China? Oh, die mama China die is zo vooruit gegaan. Zoals ik je nu zie, jij blijft maar zitten. Zeg tegen dan moet je je kerk nooit verlaten. Blijf op die plek. En die God, die zal je belonen waar je bent. Die zal je belonen waar je bent. En die zal je genezen. Als die geen wil gaan, laat hem gaan. En die zal je naam krijgen en vergiftigd. Rustig in een kerk. Ja, ik heb een heel klein verhaal. Heel klein verhaal willen vertellen. Ja, laat je kerken niet door de pastoor. Ik wil je een heel kleine getuigenis geven. Ik kijk naar mijn tijd. Geliefde. Zoals we nu zijn. Al die knechten van God die daarachter zijn. Ze hebben veel waarde. Ze zijn een mensen. In het leven van een mens. Het is zoals een weg. Maar pastoor zegt dat het is altijd een weg. Want je bent nog niet doodgegaan. En je dingen zijn nog niet voorbij. En morgen, dan weten we niet wat gaat gebeuren met jou. Daarom pastor, een knaap van God, als iets doet, jij gaat gewoon bidden voor je. Want de Bijbel zegt, en in Romeinen 14, in vers 4, hij zei van, wie ben jij? Wie ben jij? Knechten te beoordelen, wie ben jij? En zijn relatie met zijn God, je moet hem met rust laten. Mama, halleluja. Moeder, halleluja. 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 En een kind van een andere maakt een fout. En dan word je blij mee. En wij zijn allemaal ouders. De kind van een ander heeft iets verkeerd gedaan. Ga bidden voor diegene. Je hebt zelf kinderen die ook naar de universiteit gaan. Maar we kunnen God prijzen. Dat is goed. Geen enkele ouder zal willen dat zijn kind naar school gaat. Wie zal het accepteren? Daarom, wanneer een kind klein is, en zijn kleine problemen. Maar wanneer een kind groot wordt, problemen voor grote. Oh yes. Yes. Alléluia. Amen. 88. Nabondelio. Ik smek je. Lele vestis. Vandaar is deze ja, mijn als ik onderweg was, ik zei nog, ik had een goed ik ga spreken zoals ik ik heb geen I of A toegevoegd. Als er geen eenheid is, dan zullen God niet zien. De Bijbel zegt, zoek de vreugde met iedereen. Zoek de vreugde met iedereen. Want de Bijbel zegt, niemand zal niemand de Heer zien. Als ik God niet kent, dan zal ik niet naar de hemel gaan. Dus waarom is het nou nodig? Zeg tegen je naast, ik smeek jou. Laten we veranderen. Even veranderen. Jezus is hoe is er nou? Laat dat de kerk in de naam van Jezus. We moeten van elkaar houden. We moeten van elkaar houden. Ja, we moeten. Maar het probleem is wanneer ik wandel, dat ik zie iemand onderweg.
Op een dag. En soms kom ik ook donkere mensen tegen. En ik zeg van, hallo, how are you? How are you? Hoe gaat het? En dan zeg ik van, maar als diegene zegt tegen mij in Lingala, en dan word ik blij. Oh, wat liefde, hoe gaat het? Ja, het gaat goed met mij. Of wat bid jij? Of bij pastoor. Ja, ik zeg, blijf in jouw kerk. Verlaat nooit je kerk. Niemand kan je. Blijf in je kerk. Of seminar. Ja. Dat is niet slecht. Oh, pastoor, ik zeg het. Geef mij een goede mededeling. Als je vrouw goed koken, ook als ik bij jou kom. Ja, ik ga bij ons, toch. Ook als ik bij jou kan lekker eten, maar toch zou ik terug bij ons. Amen. Bon, en communiquer is out. Ja. Convention is alleen. Ja, neem de flyer daar. Ja, bij de protocol. En communiquer tegen. Het is niet een mededeling. Je moet goed mededeling geven. Nee, wat kan die? Yes. Tot limbi. We zijn allemaal moe. Tot lingi. Oh, laat je even changer wat het akkoord. We willen dat Nederland maar veranderen. Je ziet dat die pastoor van een andere kerk. En die andere zeggen en we kennen dat er is maar één God. We zijn allemaal moe. Communiquer. En dan neem je mededeling. Pesa bien. Communiquer is een mededeling. En die zijn niet zo toe. Aan de kerk. En ik doe zijn invité. We zijn moeten we allemaal gaan. Conseil dat er money yo. Ja. Wij moeten allemaal gaan, want we zijn uitgenodigd. Mais communiquer au reçu, mais t'as la cour, mais non. En dan ga je zo, dan neem je zo, dan zeg je van, nou ja. Non. Dat ding is bongo te. Dat willen we niet. Na lowe aba na kena ngana breda ko sambela. En ik kan niet. Pas de probleem. En dan ga ik naar Breda. Na kena ngana rocher sambela ngai. Of dan ga je daarbij. Pas de probleem. Sembler batu na ko kenya ngai. Overal zo. Mais na yebi. Maar ik na ko na bien vivant. Dat ik ben een kind van bien vivant. En sama beya. Het is heel slecht dat de kerken hebben een programma. En dan zeg je, ik ben niet bij jou in de kerken. En dan laat je toch bij de anderen en niet bij de anderen. Ja, daar ben je niet goed bezig. Dat is niet goed. Ik moet eerst beginnen met ons. Ik ben niet bij ons. En dan ga ik. En als het bij ons niet goed gaat, ga dan naar de la parole donne la vie. En dan moet je dat veranderen. Dat is altijd goed. Maar bete? Alléluia. Amen. Alléluia. Nous allons saluer. Laat iemand bongo ja, de kerk. We zouden toch altijd geld vragen. Want de zaal is niet voor ons. Dus wij moeten altijd geven. Zegenen de knecht van God die je ziet. Maar de pastoren die je voor elke dag. Maar van die van Angola of van Angola ga je wel geld sturen. Ken je diegene? Ja, is geen probleem. Je kan ook via internet bidden, Pendusma. Ja, we luisteren allemaal. Waarom? Om zijn lichaam te versterken, geestelijke lichaam te versterken. Maar dat is goed. Maar zondag, en iets verkeerds, die gaat altijd even steunen. Want God, die houdt zoveel van ons. Ik wil iets doen. De eenheid is heel belangrijk. God, laat me ons zijn. Maar op een dag
Kijk maar goed. 2 mensen, ze kunnen nooit samen wandelen. Al wanneer ze niet mee zijn. De eenheid. Als jullie één zijn, jullie zullen wonderen doen. De kerk, eenheid. Er zijn altijd wonderen gebeuren. De kerk, die kerk die in eenheid heeft, die zal altijd een wonder gebeuren, beleven. Kijk wat allemaal gaat gebeuren. We lopen samen. Oh, ik kom van de kerk. Ja. Ja, wij met Jezus, we zullen altijd samen gaan. Maar hoe kom je? Wat bid jij? In Dordrecht. Oh, zo ver. En tout cas, vraiment, musique est zakate. Maar voor Jezus is het nooit te ver. Ja, ik ook. Ik was bij Rocher. Nu ben ik bij Breda. Of ga ik nu naar Dordrecht? Ja, nu. Ik ben gewoon in dit. Met Jezus. Ja, we moeten elkaar houden. Laten we één zijn. Oh, oh, ik ben de tempel. Ja, laten we gaan bidden. Ja, we gaan bidden. Laten we samen gaan bidden. En dat is goed, hè? Jij bent een goede vriend. Ja, echt. Jouw tas is mooi, hè? Oh, ik vind je tas heel mooi. Oh, geef mij je tas. Yes, wap mama. Dorotika te mama. Ata watongi biso. Mama. Oh, wat is er? Wat is er nou? Ik heb zoveel problemen. En niemand kan je helpen. Oh, ik ben gewoon thuis, ik ga niet meer naar de kerk. Met zoveel problemen. Wie kan je helpen? Je gaat niet meer naar de kerk. We hebben niks om jou gegeten. Maar van ik heb. Waar is je Bijbel? Ik denk. We gaan naar de kerk. Daar naar de kerk. Dan ga je oplossing vinden in de kerk. Want die Bijbel, dag en nacht moet je echt gebruiken. Want die Bijbel, die zou je oplossing geven. Morgen om 3 uur. Kom bij ons in de kerk. Dan bidden we daar bij de Rocher. Bij pastoor Jari. Ja. Daar bidden we. Ja, hier. Morgen. Want zonder Jezus dan kan je niks doen. Morgen kom echt in de kerk. God zegent jou. Halleluja! Wie genezen en bevrijdt Jezus. Bonne maman. Mi connais belé boy. Alors l'église il y a pas d'eau. Ja, ik kom niet meer. Ik kom niet meer naar de kerk. Nee. Waarom kom je niet meer naar de kerk? Zoveel problemen in de kerk. Zo. Altijd roddelen. Nee, ik kom niet meer daar. Ik heb altijd geroddeld. Weet je de liefde van Jezus beter? Jezus Christus is niet gestorven voor de Dieu, maar voor de kerk. Ken je apostel Paul? Ik
Niks kan ons scheiden van de liefde van God. Niks kan je scheiden van de liefde van God. Ik wil je uit. Welke schoenen draag je? Welke maat draag je? 40. Dus als je 38 draagt, dan zou je pijn krijgen. Dat is een probleem met elkaar. Als de schoenen niet van jou is, dan kan je nooit dragen. Dus dan moet je een goede maat zoeken. Ik wil je wat vertellen. God heeft ons niet zo gelaten. Hij heeft de Heilige Geest gestuurd. En de Heilige Geest zou je helpen. En hij kan je leiden. En dan zou je leiden. En hoe ga je God... Ik wil je vertellen. Mijn man, hij is goed. En we zijn helemaal goed. En les saluts individuels. Alléluia. Est-ce que vous bien? Weet jij? Vous bien monté. Alors, vous n'attirez pas conseiller, vous sautez. Vous bien même nature, pour exemple, enseigner. Ze heeft de natuur leert ons wat. En als je met je man gaat, één kant op gaat, de andere kant blijven. Luister, ik wil je nog wat vertellen. De Bijbel zegt, de eerste liefde, die heb je niet meer. Je moet terugkeren naar de eerste liefde. Ik vraag je, ik bid voor jou, maar God zal doen. Maar ik zou elke keer mijn gebeden en bewaken. Ja, wat dan? Dan moet ik weer naar de kerk. Daar was ik zat daar de hele jaar. En ze gingen alleen maar hun beste vrienden kiezen. En ik nooit. Ik word elke keer onderdrukt. Ik ga niet naar de kerk. Oh, Iko. Oh, waar is mijn man? Waar is mijn man? Oh, Iko. Oh, hij is er niet. Ik ga die vrouw weer zoeken. En ik denk, zonder Jezus kan ik niet. En ik ga... Die vrouw was er. Waar is die mevrouw? Hé, mama! En ik zie jou, mevrouw. Kom, mevrouw. Oh, waar is de kerk? Waar is papier? Ik ga zoeken waar de kerk is. Pastor Francis. Waar is de adres in Dordrecht? In Dordrecht. Nee, ik ga in de kerk van Amsterdam. Mama! Alléluia! Zonder Jezus, zonder liefde, we zijn niks. Maakt niet uit wat voor probleem zou krijgen. Ik smeek jou. De oren zijn nooit groot, langer dan de hoofd. Vergeef je naaste. En niet... Ik zeg het jou. En ik zeg het nogmaals. Deze dag was voor jij en ik. Kijk niet naar de mensen die gekomen zijn. Kijk niet naar de kwantiteit, maar kijk naar de kwaliteit. We moeten God vasthouden. Waar liefde is, de wonderen zal altijd plaatsvinden. Waar eenheid is, de rust zal altijd plaatsvinden. Waar de eenheid is, de oplossing zal altijd plaatsvinden. Waarom? Omdat jullie met elkaar eens zijn. Daarom zie je die vrouw, die was ziek. Er kwam haar tegen, maar omdat er is niemand om haar te helpen. En wij komen met dezelfde geest, dezelfde gedachten. En wij hebben de genezing verklaard. Paul en Joël.
a déclaré. Pourquoi? Iedereen heeft zijn eigen gaaf. Ik ben aan het einde gekomen. Iedereen heeft de eigen gaaf. Je moet er niet een ander kopiëren. Wat er niet van jou is, is niet van jou. Laat het maar. Dat is hem. Deze bijeenkomst. Het doel is dat wij allemaal één moeten worden. Niemand kan je ontmoeten. Ga naar je kerk. Maar als wat er is, moet je ook ter plek komen. Moet je ter plek komen. En helpen die anderen. Ik weet niet wat je te maken hebt. Het is niet Mama Gina nu. En hier kom ik tot het eind. Wees rustig waar je bent. Wees rustig waar je bent. En sluit je op. We willen de eenheid hebben. We willen de eenheid in Nederland. Wij willen eenheid om de hand van God te zien. Om te bevrijd te worden. Zodat de naam van Jezus niet bespot wordt. Luisteren naar het gebed van de andere van God. Ze gaan bidden. En ze gaan een woord uitspreken. Zodat deze woord een plaats maakt. We luisteren naar het gebed van de naam van God. Sluit luisteren en zeg maar amen. Laat gewoon je hart en wees rustig. Laat je hart open voor God. Sluit je oog bij je. Er was iemand gekomen. Ik weet niet wat je hebt. Je hebt iets je hebt een probleem maar zonder oplossingen. Heb je hand gewoon omhoog. Als je een probleem hebt, maak je leven moeilijk. Heb gewoon je hand omhoog. De schaamte is niet van God. We zijn hier gekomen voor Jezus. Want Jezus is de enige. Heb je hand omhoog. Laten we onze ogen allemaal sluiten. Ouvre le ciel qui
bandeko ya 3 fois www.lokoleacongo.com. Tu peux participer à Milula Minene na Rotterdam Awa, l'unité dans le corps du Seigneur. En tout cas, tu reçois pression à la Kati Awa. Ezali émission Oborolanda na site Nabino Lokolea Congo Oe Simba Mina visionnaire Placide de Jésus. Pena caméraman tout ça na ndeko na biso Carlos Kalouza maboko pembe. Pena micro tout ça bozana ndeko na bino Richard Fumobwala. Bonsoir maman. Bonsoir papa. Tokoye ba kombo nani? Kombo na maman Christine. Maman Christine, impression les andengeni makambo to leka koto yo, milulo mieto leka l'unité dans le corps du Christ. Impression les andengeni milulo leki ndengeni. Milolo en tout cas to pamboli nzambe milolo tika koleka na kimia. Tozui oyo ngulu nzamba saleli biso en tout cas oyo bafani na bandako. Na biso bato tozalaki awa soko lobi na ngai ke obimi o comprendre le côté c'est que zalaki awa te. Mutu nyonso azalaki awa nebi kelelenga kota kilolenga zongi te. Tozo tonda na nesengo oyo bayaki na kolela pinzoli na bango epango musi. Milola lelo nzambe kama tezawo. Merci beaucoup maman tika nzamba pambola yo. Continue ko zobe impression tozala maman moko awa toto eba mama kombo nani? Maman Blandine. Maman Blandine, on va à Rotterdam. On va à Denar. Impressionné les années, on dit Denar, musique à la milieu de 100 000 €. Il y a ma maman na Kata Hollande, unité dans le corps du Seigneur. Impressionné les années, la milieu de 100 000 €. D'abord, thème impressionné Kingaï. En tant qu'un enfant de Dieu, na yoki kombo o unité. Et ça, et le remonte c'est la banda kala et ça la manakata mboko Hollande. Pas unité, ali diable à la droite, à une occasion té. Po esika bomoko ezali esika nde nzambe azorégner po nzambe wana balobi un seul Dieu, un seul esprit, un seul fils. Alors bango to baza un. Pourquoi biso to se diviser? Et on a thème kana yokaki et attiré nga déjà. Pe na komia wa na monde pe maté ndenge teami na lobi ma nzambe za na bomoy. Conseil ni kopesa maman o ba yakite e musu wa dutaki eloko ngo za so ndenge ni conseil ni kopesa bango. En tout cas na ko encourager prochainement sur ba yoki bazala curieux aroyeba ke eloko nini elingo leka kuna tala na curiosité biso toko kuta ya motuya oyo toyoki tula unité ya solo. Merci beaucoup maman Blandine Zaba pambola yo outno musika na Dena. Merci beaucoup. Ko zo ba impression na biso. Bonsoir maman. Bonsoir. Maman tokoye ba kombono nani ovandi na mboka nini? Kombo na nga Sœur Bibiche na fandi na Hollande na Breda. Sœur Bibiche auti Breda. Impression les années ndenge milieu leki na poko lelo l'unité dans le corps du Seigneur na katia Hollande. Impression les années. En tout cas, nous avons vraiment joué le coup parce que nous avons vraiment compris la mapote et tout lié vraiment bilé ya solo. Nous avons compris le coup ils ont emboka na vraiment. Na maté à boisé malao mi poté ni biso en Christ. Vraiment ya solo tes vraiment l'unité du Christ parce que batinyo so baza ba outil par-ci par là ba ko assister quand siga vraiment ya solo vraiment nous avons joué le coup. Na moni prochainement milula boroza rango te pe conseil ni kopesa maman o ba yakite. Ko zanga te na Yesu photo zala toujours présent photo zala ratang so ba bike eza ba violent ba ko s'emparer. Donc sengeli ke biso to zala toujours to zanga raté. Ba maman o ba yete mbala sima vraiment ba ko akoya po ba okaza bo eza ba okaza ko zanga te. Merci beaucoup Nzamba pambola. En tout cas merci. Ko continue pression na biso to za awana maman tote ba maman kombo nani? Ngai nazali maman mapasa bat babenga nga sœur Hortense. Nga traiteur Hollande. Maman passe à traiteur Hollande. De ça la fête il a on a carte Hollande. Contactez maman passe à sœur Hollande. Sœur Hortense. Au sein de l'église ni. Nga sambela na Pierre Angulaire et sika ya prophète Alexis. OK, bon précis des années ni na milieu l'église l'unité dans le corps du Christ la carte Hollande. Vraiment ezelo moko et la musibiso nyonso. Parce que toza bana to uti mboka moko. Tozo sambela Yesu Masi aza moko mais tozaka séparé. Alors ndenge ba otote ya biso to zonga biso surtout ensemble vraiment et toucher nga mingi. Et puis et bâtisssi pas 1 plus mais 2 3 4 5. Na mona susu lo lenga na mandai ko monela liboso te. Et tale linanga za sunde na mandako tale la te na tala siko na lo lenge ya bana nzambe ya ba vrai chrétien. C'est ça. Merci beaucoup maman Nzamba pambola. Merci. Awa tout habillé à mon Christ azali mwinda. Bonsoir maman. Bonsoir. Maman, kombo nani osambe na église ni? Sœur Bijou ensemble dans l'église Amel, pas pasteur Kaloubi. Sœur Bijou ensemble pas pasteur Kaloubi. Sœur Bijou, impression les années na mukola lelo ndenge milieu to leka l'unité dans le corps du Christ. Impression les années. Impression ngeza vraiment nzamba zo lokumo na nyoso eleki parce que to komi na temps où il faut bater absolu vérité et temps où esengi ke
ntango tozomonana boye mpo na makambo ya bien na makambo ya fertilité te makambo ezotonga oyo ezopesa nzambe lokumu. Vraiment j'ai béni mon Dieu, il nous a vraiment béni. Il y a 2 mamans, ils nous ont prêché, que Dieu soit loué. Merci beaucoup Nzamba Pambolo. OK. Comme ça prochainement milwa bona moni kozanga te. OK. Merci beaucoup. OK. Kozo kotie kotambola tozala mama moko awa alati na ye mais tomona bagisi mu Christ azali mwinda. Bonsoir maman. Bonsoir papa. Mama kombo nani osamba na église nini? Maman Vina. Naza aussi pasteur naza ko evre na Assemblée évangélique Didier Vivant à Rotterdam et siko pasteur Piroger aza leader. Oh maman Vina, madame Piroger. Naoka sangono paré soko matina cher bat balengaka donc naoka déjà sangono maman. Impression des anini na matia théorie ba maman lelo unité dans le corps du Christ. Impression des anini. Impression ngeza positive et puis il y a joie parce que ça si j'ai moko ça capital hein, dans la vie chrétienne. Sur l'unité et sur l'amour. Et ça, moi, si j'ai mon capital, pas vraiment abordé. Le lot, maman va aborder Yango Evangelina et n'a pas molinza mais ma casse pour nous béni par rapport à les 2 intervenantes. Et ça, il y a maman pasteur avant dit, maman moko ba l'équipe balé. Oh, et c'est parce que des fois, vous en avez besoin au fanda. Donc c'est ressourcé. Vous en avez besoin au fanda baoteya. Oyozo kapinzambe. Oyozo ba révélation mususu. Nantela moninga. Et là je bénis le Seigneur parce que nazu makambo belé o edengai sur l'amour et sur l'unité. Merci maman Vina Nzamba Pambola yo na moni unité. Et parce que c'est dans l'unité que Dieu agit. Pour vivre un miracle, total exemple, il y a l'église primitive, l'église il y a Yambo. Parce que unité, personne ne disait que bien les alliés quoi appartenir à Yemoko. Donc nous sommes qui ensemble, ça ils a forcé l'église. Merci beaucoup maman pasteur Nzamba Pambola. Apambola et belé apambola. Apambola papa nanga Carlos donc Carlos Kalouza maboko pembe. Oui parce qu'il faut ça na maboko pembe pour pesa ba image ndenga boye. Hein parce que Nzamba Pambolo et belé OK musika. Oko matana ba caméra 10. Merci. So continue ko tambwisa micro to monde ba maman mi balé awa ba maman na biso baza kitoko mingi maman. Tote wa kombo na bino bovani na mboka nini bosamba na église nini na bali na mama na suka kuna nazali évangéliste Espérance na fani na mboka Breda pe na samba ya l'église les messagers évangéliste Espérance akuti Breda aina milio ba mama makambo za minene bon mama za pembe na nga kombo na ngai Sœur Blandine na vena Rotterdam na samba na église évangélique Armée du Seigneur mon kambinango évangéliste Sina. Ah, maman évangéliste. Et ça lui ndenge ni lelo vanyo na kiti. Ba maman mo mi balé ba telemi pour na unité dans le corps de Christ. Impression ni nozala na matéria lelo na organisation milulu lelo. En tout cas na kumisi nzambe makasi. Et koyoka ba maman na pambola makasi et en plus de ces ali ko lakisa ampleur à musala o esengina ni salama. Ko toyoki lelo. Mais est-ce que tu retiens na misala? Est-ce que et j'ai place na bo moina biso to ebinanité ya mutu ya mama evangeliste tuni est-ce que tokotia na misala est-ce que va na bo moina biso mama plani olobi ni na milieu ndenge leki lelo impression eza nini en tout cas nazana esengo makasi nzamba za lokumu mpona journée ya lelo parce que nayoki mosala na nzambe atei liboso bandaki na le pardon car la Bible dit le pardon c'est une puissance qui libère. Et quand on a ce moment de Gina, à écouter associer l'unité. Donc, et ça lui vraiment et c'est un mot que boye, n'a pas comprendre en côté n'a habité dans le banc de nini. Parce que bolingo n'enga le bien abisso que mutu o azangi bolingo, à kokota lola te, pe à komona nzambe te. Yango ate ibiso a albito za la bon moko. Toza na bolingo wana po mutu azana bolingo, akoiko sala muninga na ima beti. Do bolingo wana o ate ibiso. To kangamana yango to simba yango po bibelobi e sengo na moto o yazo yoka loba na nzambe azo tyango na misala do to tyango na misala do yango vraiment ezali sengo na nga yango wana lolenge to yokeli yango
totia yango mpe na misala enfin ke tokende liboso mpona lokumu na nzambe. Merci beaucoup bamama, nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Bonsoir. Kombo nani, ovandi wapi? Kombo na mama Bijou, navandi na Flarding endo musika te vraiment na Rotterdam awa. Impression eza nini na milu ndenge leki na pokwa lelo? Unité dans le corps du Christ na kati ya Hollande. Impression eza nini na mathématique eleki lelo? En tout cas na sepeli parce que une chose qui est vraie, ndenge Yesu alobi bolinga na bino enfin que ba mokili bayeba ke boza yanga. Normalement l'unité vient de Dieu. L'unité est de Dieu. L'unité, c'est la volonté de Dieu. Volonté en Zambéza que Moutou. Tout vivre dans Bossangani, tout vivre en accord. Normalement, corps de Christ, ceux qui accord résaté. Normalement, tout ça, les lotés. Alors, l'accord, ça ne vient seulement que de l'unité, de l'amour, du pardon. Nous sommes faire part dans l'unité. En tout cas, vraiment, pour nous, nous sommes vraiment bien parce qu'en tant que Bananzam, nous vivre dans parce que toza biso moko toza la part na nzoto moko mutu eza Yesu biso tozo faire part na corps moko eza corps de Christ en tout cas pona nga vraiment naza vraiment na esengo pona ngo donc nzambe vraiment za lokumu. Merci beaucoup nzamba pambolo mama. Amen. Merci beaucoup ba mama boti ko pesa ba impression kitoko na milieu eti oleka awa na kati ya Rotterdam o ba mama ba telemi po organiser milulu minene o ba lobi l'unité dans le corps du Christ. Merci beaucoup. Bokota la émission on a site nabino 3x lokolo ya Congo o esimbami na visionnaire Placide de Jésus pe toza ba journaliste ba mama baza na kati basala la site oyo toza na cameraman na biso Carlos Kaluza maboko pembe pende ko na bino na micro Richard Fumobwala to bosa nte ko pesa mbote la mama Miriam na Amsterdam mama ba Ridley to bosa nite ko pesa mbote na ba mama ba utaki musika na best ba mama Mimi Dodoli ba mama Bibish Lemvo ba mama Nana ba mama Lydia donc nzamba uti ko sunga milulu le kitoko to remercier nzamba laksi munene na ye na kati ya milulu oyo batu baye ebele na batu organiser milulu bandima kiteke batu za ndengwana donc maman Julia na nzamba pambola yo na interprétation na makamoni soto sala et puis le visionnaire Placide de Jésus nzamba pambola yo na libota to suki na biso awa. Merci beaucoup.